de Bloeron. Jongens, breng mij nog eens een lekker glas koel ijswater. Het is een lange dag geweest, ik ben een beetje moe. Lipo leunde tevreden achterover op zijn warande. Hij had goede zaken gedaan die dag. Nu was de zon ondergegaan. Het werd koel op het erf. Lipo nam een slokje ijswater. Hé, wat zag je daar in de schaduw? Daar, bij de grote tamarinde? Een stem klonk uit het duister. Lipo, ik kom je halen. De 7 jaar zijn om. Denk aan je belofte. Lipo schrok. 7 jaar geleden. Hij wist het nog als de dag van gisteren. 7 jaar geleden was hij een arme Chinees. Hij woonde in een kleine hut. Ook toen zat hij 's avonds buiten en keek in de duisternis. Er ritselde iets. Lipo zag een schaduw en hij hoorde toen ook een stem. Lipo, ik heb jou uitverkoren om mijn dienaar te zijn. 7 jaar lang zal ik je alles geven wat je hartje begeert. Maar over 7 jaar kom ik terug. Dan kom ik je halen. Je zult me dan moeten dienen, Lipo. Wat vind je daarvan? Lipo keek. Wie had gesproken? Een vrouw kwam uit de schaduw naar voren. Ze had een mooi gezicht en glanzend zwart haar. Een melatti-bloem glansde in haar wrong. Ze droeg een mooie kabaja, maar ze had geen benen. Haar onderlichaam was dat van een slang. Een slang met gouden schubben, Lipo dacht. 7 jaar is een lange tijd. Wie weet is zij mij over 7 jaar lang vergeten. En ik kan best wat meer geluk gebruiken. Lipo haalde diep adem en zei hardop. 7 jaar lang zal ik alles hebben wat mijn hartje begeert. Goed, ik neem uw voorstel aan. Schuifelend kwam de slangenvrouw naderbij. Ze richtte zich op en haalde een stuk papier uit haar kabaja. Hier is het contract, Lipo. Je moet het tekenen. Hier. En zodra je je handtekening hebt gezet, zal alles voor de wind gaan. Lipo tekende het contract. De slangenvrouw borg het zorgvuldig in haar kabaja op. Ze keek hem een beetje spottend aan en zei toen... Tot over 7 jaar, Lipo. Over 7 jaar kom ik je halen. En denk zo af en toe maar eens aan mij. Aan de Bloeron van Suradiwadi. Dag, Lipo. Veel geluk. Lipo keek haar na. Een Bloeron. Een slangenvrouw. Wat zou ze over 7 jaar van hem willen? Ach, dat duurde nog zo lang. Lipo's zaken gingen vanaf dat ogenblik uitstekend. Hij werd een rijk man. Hij kocht een groot wit huis. Hij kocht nieuwe stoelen en tafels. En hij vergat de Bloeron. Maar nu, na 7 jaar, daar wiegde ze door de tuin. Weet je het nog, Lipo? 7 jaar geleden tekende je dit contract. Je bent rijk geworden. Het is je goed gegaan. Ik heb mijn woord gehouden. Nu ben jij aan de beurt. Lipo zat verlamd van schrik op zijn stoel. Dreigend kwam de Bloeron op hem af. Haar gouden schubben schitterden in het maanlicht. Zuchtend stond Lipo op. Ja, het is waar. Ik ga met u mee. De 7 jaar zijn om. Ik hoopte dat u mij was vergeten, maar ja... Achter de schuifelende slangenvrouw liep Lipo langzaam zijn erf af. Het werd een lange tocht door het duister. De slangenvrouw leidde hem naar een donker, soppig moeras. Lipo schrok. Wat is dat? Wat vliegt daar krijsend langs mijn hoofd? Schrik niet, Lipo. Dit zijn de bewoners van het moeras. Kalongs wonen hier, vliegende honden. Zij bewaken mijn paleis. Kalongs en padden, slangen en leguanen. Hoor maar. Het moeras leefde. Schaduwen van kalongs vlogen vlak langs zijn oren. Grote padden sprongen tegen zijn benen op. Koude, natte, glibberige slangen gleden over zijn voeten. Lipo rilde. Zijn tanden klapperden van angst. Af en toe stapte hij mis. Dan gleed hij van een glaspol in de natte modder. Doorlopen, Lipo. Niet blijven staan. Mijn bewakers doen je niet zolang ik erbij ben. We zijn nu vlak bij het paleis. Bevend en struikelend volgde Lipo de slangenvrouw. De bodem werd iets droger. Voor hem uit rees een groot gebouw uit de duister op. We zijn er, Lipo. Volg mij. De Bloeron draaide zich om. Lipo schrok hevig. In het maanlicht zag hij het gerimpelde gezicht van een oude heks.
Grijze slierten haar hingen om haar gezicht. Haar groene nagels klauwden in de jas van Lipo. Ze sleurde hem mee. Diene, zul je mij, Lipo. De 7 vette jaren zijn voorbij. En de bloerong lachte zo ijselijk dat het bloed in Lipo's aderen stolde. Struikelend volgde hij de oude toverkom. Dit is de knekelzaal. Kijk maar eens goed, Lipo. Hier moet je werken. Hier moet je tafels en stoelen bouwen van knekels. Van mensenbeenderen. Angstig keek Lipo rond. In het halfduister zag hij menselijke gedaanten bezig met botten en beenderen. Ze maakten stoelen en tafels. Het maanlicht speelde door de grote zaal. De bloerong schuifelde naar een stoel en kroop erop. Krakend klofte de stoel in elkaar. De knekels rolden over de grond. De bloerong schoot omhoog en siste woede. Slecht, slecht. Straffen zal ik je. Kom hier. De oude heks greep een lange zweep en sloeg. De zweep knalde. In het duister klonk een knerpende gil. Ze had iemand met de zweep geraakt. Sissend zei de bloerong. Wie slecht werkt, wordt gestraft. Met de zweep van karbouwenhuid. Niemand ontsnapt mij. En jij, Lipo, wees nog maar niet bang. Jouw tijd is nog niet gekomen. Jij bent nog te jong. Maar als je oud bent, dan zullen jouw botten mij dienen. Als bank of als stoel. Lipo rilde. De bloerong greep een beet en bracht hem naar een grote schuur. Piepend trok ze de deur open. Dit is het grote knekelhuis, Lipo. Hier bewaar ik de botten en de beenderen van mensen. Jij moet de beenderen naar de grote zaal dragen, één voor één, stuk voor stuk. En waag het niet met anderen te praten. Praten is verboden. Wie praat, krijgt slaag. En de bloerong knalde met haar zweep. Lipo begon de beenderen naar de grote zaal te dragen. Maar hoe hard hij ook werkte, het leek wel of de voorraad niet kleiner werd. Met niemand durfde hij te praten. Sissend en blazend volgde de bloerong zijn werk. Dragen zal je, Lipo. Sneller, sneller. Soms waren ineens een paar andere dienaren verdwenen. Dan knalde de zweep van de bloerong in de nacht. En er klonken ijselijke kreten in de grote zaal. De volgende morgen was het knekelhuis weer stampvol. Lipo kon weer van voren af aan beginnen. Hij werd oud en erg moe. Lipo, jouw tijd is nu gekomen. Je bent oud geworden, Lipo. Het gaat niet vlug genoeg. Je draagt de beenderen veel te langzaam. Ik denk dat jij nu aan de beurt bent. Met één klap sloeg de bloerong de zweep om Lipo's nek. Ze zwierde hem omhoog en kwakte hem hard tegen de wand van de goedang. En nog eens. En nog eens. Lipo was dood. De valse bloerong gilde triomfantelijk. Betalen, je zult betalen, Lipo. Al je botten en beenderen zijn nu van mij. Dit was het verhaal van Lipo, kinderen. Kijk uit als je ooit een bloerong tegenkomt. Luister niet naar haar en hol hard naar huis. Want bloerongs zijn gemeen.